chantent des usines, nos voix de prolétaires qui disent y en a marre, marre de se lever tous les jours à 5 heures pour prendre un car, un train, parqué comme du bétail. Zijn naam is Erik de Bruin. Hij is milieuambtenaar bij de stad Antwerpen, maar hij is vooral ook oprichter van de linkse drukkingsgroep SPA Rood. Je moet echt met eigen herkenbare socialistische standpunten naar voren komen en bijvoorbeeld zeggen, ja, wij willen onze ASLK terug, bijvoorbeeld, wij willen terug een openbare kredietinstelling. Nog iets wat ik bij u gevonden heb, wij willen nationalisering onder werknemerscontrole van sleutelsectoren van de economie, zoals energie. De mens, het leven van de mens bijna in dienst gesteld wordt van de economie, terwijl de economie in feite in dienst zou moeten staan van de mens. Met andere woorden, ik denk dat socialisten een boodschap moeten brengen van economische democratie. Dat je moet dus ook opnieuw die buitenparlementaire oppositie in de vingers krijgen en samen met de vakbonden een hecht offensief front vormen rond koopkracht. Ik vind het een bijzonder middeleeuwse analyse en middeleeuwse oplossing om de sociale zekerheid betaalbaar te houden door allemaal langer en harder te werken. We zijn nog nooit zo rijk geweest, er zijn nog nooit zoveel financiële middelen voorhanden geweest in de samenleving. Ik denk dat er andere oplossingen zijn en dat we recht hebben dat mensen... Et vous les gardes-chiourmes de la classe ouvrière, vous sucrez sur notre dos, ça ne vous gêne pas, vos permanents larbins nous conseillent la belote et parlent en notre nom. Au bureau du patron, votez, manipulez, recommencez Grenelle, vous ne nous tromperez pas, maintenant ça marche plus, il n'y a que deux camps, vous n'êtes plus du nôtre, à tous les collabos, nous on fera la...